3, 2, 1, go! Nick is een grut autoracetalent en wint de ene na de andere wedstrijd. Hij rijdt bij McLaren, een wichtig internationaal raceteam. Zij betalen de sport van Nick, omdat ze hem een grut talent vinden. Eigenlijk alles wat met motoren is aangedreven en waarbij je eigenlijk dus zelf niet direct de inspanning mee hoeft te verrichten om vooruit te komen, vind ik gewoon hartstikke leuk. En om daarmee op de limiet te rijden, dat is gewoon heel erg gaaf. Autoracen gaat verschrikkelijk hut. Nick rijdt wel 275 km per uur. Maar het gaat ook wel eens mis bij wedstrijden. Is Nick dan net bang dat er de kop vleert bij het racen? Nee. Het doet ook echt geen pijn als je met 140 de muur in schiet of zo. Je moet wel vroegtijdig je handen van het stuur afhalen. Anders dan kun je je polsen breken. Maar zolang je je handen van het stuur houdt, dan voel je in principe niks. Je zit natuurlijk helemaal ingesnoerd. De auto is gemaakt van carbon. En je zit in principe in een monocoque. En dat houdt in dat je met je hele lichaam in principe beschermd zit. Dat is gewoon hartstikke veilig. We hebben een pak aan van 2 lagen, gemaakt van Nomex. Nomex is een brandwerende stof. Daarnaast hebben we natuurlijk een helm op met radiocommunicatie naar het team toe. Onder mijn helm moet ik eerst weer een brandwerend vrij mutsje op doen. Nou, in principe, zolang er niks gebeurt, heb je het natuurlijk niet nodig. Alleen mocht er een ongeluk gebeuren en er is brand bij betrokken, ja, dan heb je het gewoon nodig. Nick is als autocoureur begonnen met het doen van kaartraces. Hij werd in 2011 zelfs wereldkampioen in Japan. Zo'n seizoentje jocht het hem volslijn op het autoracen en vleent hij voor de hele wereldtour. Maar het begon al een keer voor hem hier op de kartbaan van André de Vries op het Jereveen. Fantastisch, hè? Prachtig om te zien. Ja, ik heb het beeld dan nog van dat er hier een sjouwer jonkje riet en dan is het gewoon mooi. Nou, hij is nu 20 hier om hem nou weer diezelfde rondjes weer te rijden. Dat is een kippenvel op je jaar. Ja. Nou, het is wel speciaal om hier nu terug te komen na zoveel jaar en hier nu zo te zitten. Het is natuurlijk voor Friesland is het prachtig dat wij zo'n talent hier voortgebracht hebben en dat die jongen nou in de Formule 3 in Heels zit en wat eigenlijk al de aanren is naar de Formule 1. Als Nick het de komende seizoen een Echo dacht, dan kan hij wel eens de eerste Fries in de Formule 1 worden. Dat is echt niks doel, van zijn racehobby zijn werkmeidje. Nou, hopelijk over 2 jaar ben ik klaar voor de Formule 1 en ben ik goed genoeg en is er plek voor mij.